Zittig. Zit in tas koffie? Ja, leuk. Mag je even wachten? Zo, wat hangt er met zo'n boek binnen? Zeg, ik zou u glad zitten met uw café. En ik heb nog gezwaaid, maar we zouden nog alle twee niet. Ah, ja, dan waren we zeker over het eten aan het appen. Oh, zo. Nou ja, ik vond het toch zo leuk om u samen weer eens in een restaurant te zien zitten. Hè? Dat was toch vroeger niks voor Henk, hè? Nee, helemaal niet. Maar als ze nu, zus, als we in zo'n restaurant zitten, wat neem ik dan allemaal voor lief dingen aan? Zo van, wat zitten de haren leuk bijvoorbeeld? Of wat hebben ze weer een schattig klitje om? Leuk, hè? Ja, heel leuk. Ja, dus Henk had vroeger niet zoveel spraakwater. Hè. Maar op een gegeven moment kon ik dat zo irriteren. Toen ben ik naar een therapeut gegaan. En die heeft dus hobbelijk geraad. Jo, wie dan? Die zag zo, je moet het opschrijven. Die zag zo door alles wat je denkt, doet, vindt of voelt op te schrijven, ontdek je diepere lagen in jezelf. En als schrijvend komen dan dingen aan de oppervlakte waarover je nooit hebt nagedacht. Doe dich dat niet. Super. Ach, dat is heb je wat eens een goeiemorgen tegen zo'n natura voor me? Geef het aan. Wat voor een thee? Goedemorgen, thee. En dan drink ik altijd jasmorgens staan, hè. Ja, dit hadden ze zich verdoord. Brachten ze me smorgens een tas goeienacht thee van zo'n natura. Ik ging niet veel achter met een pc in slaap. Zit met uw schrijfvlug dus? Ja, de ganse dag. Dat is echt zo leuk. We hebben een eigen website, www.leveke.nl. Dat is wel eens kijken. En we hebben een groepsapp met dus een tweede. Oh, dat is super goedkoop natuurlijk. En het is zo gezellig. Een maximum van privacy. Ja, maar wie dacht je dat dan? Als je gaat uit eten dan bijvoorbeeld. Nou, dan appen voor eerst over wat we zullen gaan eten. En daarna appen voor over wie het gesmaakt heeft. Oh, dat is echt hartstikke leuk, want ik heb ze toes op de gemaakt nog eens nalezen. En de keus van de wien dan? Idem dito. Maar Henk heeft er niet zoveel met me geven verlangen, zal ik weten. Oh, heb ik soms de oren van mijn kop. En toes? Idem dito. Oh, je weet. Jazeker. Maar dan moest eens weten wat hij mij voor leefdingen heeft als er snel van s'avonds niet begint binnen. Oh, en kun ze dan dus eens in de verleden tegen hem op te kroepen? Maar nee, dan raakt goed zijn concentratie. Dat is Henk. Even kijken. Nu kijk eens wie die veranderd is. Zo heb ik vroeger niet in hem opgekomen. Ik ben bij de juffrouw van Charlène voor dat 10 minuten gesprek. Nu heeft hij een platte band. Breng haar naar huis. Kind even door. Tot morgen. Dank je. En die is niet jaloers. Jaloers, voor wat? Dat schrijft me toch alles? Mijn kind begon zelfs al een hele paard op vakantie. Ja, vroeger als we samen op vakantie waren. Henk die vertelde nooit schat. En nu kreeg hij iedere dag een gaans verslag met foto's en alles. En hier rent voor mij. We hebben eigenlijk 2 vakanties voor de prijs van 1. En je bent zeker ervan dat hij niks goed spook op zo'n vakantie? Ik heb ze door nu bij. Ik krijg ieder orenbekant een appje of een mailtje. Verleden jaar heeft er me wel 100 foto's doorgeschikt van Amerika wat er daar had leren kennen. Echt. En die zat juist weer in de ICT en mag ik beschreven voor dat. Vuil van het kind opgestoken geschreven. En ik weet nu ook wie het in Frankrijk heet. Ja. En sinds wie ken Henk Frans? Gek, de ICT kent toch alles op zijn Engels. En wat hij s'avonds dogen, dan was hij ook van op de hoogte. Tuurlijk. Te slepen. Anders had er nog wel geappt.
interessante maat tegen. Maar, verleden jaar nog een hele charmante zweet. Echt fantastisch. Maar ja, op een gegeven moment zag ik tot in een Nokia uit 1999 had. Ja, toen ben ik afgeroken. Ben ik wel serieus genomen. Zo, ja, dat is er weer. Leuk, hè? Is het? We moesten dit lezen. Daar is er geen dankbaarheid meer onder de lui. Vriend van juffrouw van Chalet kwam ieder toes. Zit nu in het AZN op de eerste huilen. Ik wil daar blijven, breng me in de pyjama, alsjeblieft. Ja, Kate, soms moest ze door een zoere appel heen bieten, hè.